je bent een protte boeten? Ja, geregeld. En wat doe je dan? Van alles. Ja, nee. Ik wil helemaal niks meer doen. Het wordt niet. Niks meer doen? Nee, ik wil niks meer doen. Ik wil helemaal niks meer doen. Helemaal hij vergeet dat ik wil niks meer doen. Nou, de hoeren. Ja, naar de hoeren. Dus ik ben woordzoekers en hoeren. Nou ja, maar dat in die tijd heb ik gewoon vroeger altijd naar de hoeren. Gegeven nog hier horen, ja, nou dat heb ik goed hier, hè. Jullie hebben ik werken, hè. Wat denk je nou heen, wat er dan heen? Getrouwd? Komt ik een kleeuw? Nee. Je bent nooit trouwd geweest? Nee jong, nee, wat gaat nee. Hoezo net? Ik heb met 12 uur, die doden bij en met mensen weet ik ooit mijn broer of hand, ik en net man gereden. Nou, ik denk, nou weet ik het wel. Ik heb me gooid, maar ik heb 12 vingers aan mij. Ik kom nooit bij mij in thuis. Kijk nooit bij mij in thuis. Met die beide hadden van dit net man gereden, want hij was man gereden, hè. Dan zeg ik beide mij gereden en die ene de op hebben. Dat wie woorden al, ja. Maar die mensen weer wat jaloers met denken, die wil mij niet kwijt. Dus ik zei weer niet meer, hè. En ik weer de boeren om samen te zijn. Nou, ja, goed. Opnieuw, hier. Dus je bent er eigenlijk wat verzwargen dat je net trouwt? Ja, zo. Ik ben weer een domme vrouw, maar een bazige vrouw. Ja, ik zei het wat raar, maar dat hebben ze. Geen ergens nou. Ja, ik mag het net zeggen, misschien met wie was, hè. Dus nou ben je hier altijd met je broer? Ja, uit Noord, nou. Uit Noord. Ja, maar dat was heel. En hier jou ook een vrouw hebben eigenlijk? Krijg als je broer? Nee, dat heb ik nooit omzoend. Dat heb ik nooit omzoend. Nee, hè? Ik net naar de hoen? Nou, nee. Oh, nee. Nee. Kun je een beetje opzitten met je broer? Als er niet in het zelf eigenlijk bij de straat. Pak je hem bij de straat? Ja. Ik wil net onder hem staan. Dat is de baas. Ja? Ja, dat is de baas. Maar jou bent ouder. Ja, nog dat zei ik niks. Maar ja, hij had altijd het melken en de borkerij regelen en de handel. Ja. Maar heb je wat mooie oude thuis, hè? Ja, omdat ik je nog dan hang ik me op. Dus, en ik hing hier nog net. Ik heb 2 auto's inhouden. 2 touwen inhouden. Eén voor de hond en één voor mij. Ik ging de hond eerst over en dan hing zo. Zo leven. Nou daar, mooi stil, joh. Ja, mooi stil, Jet. Hij is een poeselboek. Ja, je bent die man. In me weg. Doe die man op. Nou, ik weet het niet. Ik weet het wel. Dus zeg je het hier wat met je beiden? Ja, het is zo maar. En dan heb ik nog een fototentoonstelling. Ja, maar dat heb ik geen Jan tegen. Als er net een naaktfoto van mij komt, dan gaat die foto natuurlijk net erop. Dus. Dan gaat het net erop. Nee. En, Dus je wil nog een naaktfoto van jezelf erin hebben? Ja, ik wil een naaktfoto van mezelf. 10 wanneer douche jij? Had ik naar de hoorn gezegd. Maar hoor net. Nou, ik zei dat is net vaak mee, hè? Nee. Kom je naar jezelf kijken? Hè? Kom je naar jezelf kijken?
zijn jullie met Sibyl. Sibyl verdekt. Ja. En hier zitten jullie te eten. Ach, gelukkig leuk. Ze zijn de meest fantastische modellen die er zijn, want ze hebben altijd geduld. En ze gaan ook altijd door met praten tegen me. Dat is soms moeilijk. En dan krijg je dat soort foto's. Omdat hij dan wijst Johannes me iets aan en ik ga door met fotograferen. En dat is toch wel grappig. Ze vindt jou dus een model. Ja. Maar dan ga ik goed niet zo aan, als er naar de naaktfoto komt, dan gaat die tentoonstelling net erop. Ja, en ik ben wel bereid. Alleen, ja, nou dan moet het wel gebeuren. Nou, dan maken we helemaal direct met een grap van het, dacht ik. Ja, dat is... Hij heeft gewoon een hele grote mond. Ik denk niet, Johannes, dat je het echt wil. Nou. Blijf eens samen. Ja, nou, ik wil wel iets verklappen. Johannes die gaat naar de kerk om vrouwen te ontmoeten. Als je hier... Yes! Is dat zo? Ja. Wat zou je in de kerk is dat mooie vrouw dan met. En dan zie ik mijn omke zei er weer bij hem. En hij zei ook een keer mooi om Johannes. Dan zie je in de Bonneface-kerk. Hij zei, wie vindt Tom Johannes hier nog een mooie vrouw? En dan zit ze zwaar niet, maar zo letten best wel. Ik zei, die, gadverdamme, zei hij, vindt Tom Johannes niet mooi, hè? Niet mooi. Nou, hij zei, dan kom ik hier nooit weer. Nou, dan ben ik daar al. Ja, dan moet ik zo varen. Wat is dat hier? Maar heb je dan wel eens wat succes, hè? Nee, ik ga het horen nou. Nou, nee, dat is overdreven, dat is grootspraak. Daar zat zo nu en dan zat er best wel een aardige, want ik ben ze nu Oh ja, mee nou, geweest. heden ik nog weer. Jij bent Heden ook nog? Dan moet ik weer eens komen fotograferen in de kerk. Nee, niet. Ja. Oh, dat weet toen die Poolse vrouw, denk ik. Dat moet je niet zeggen, joh. Ja? Ja, dat weet een Poolse vrouw. Dat moet je niet in het algemeen zeggen. Ja, dat weet een Poolse vrouw die wil leren rijden rond in de stel. Maar hij had dus een grote molen, maar een liets hartje. Eigenlijk wel, ja. Ja. En met Robijn heb ik... Ze doogt niet, hè? Ik deug niet. Zij het zo in de gaten. Ik deug wel. Altijd zo in de gaten. Ja, Met Robijn ben ik 3 keer, hebben we samen de stille omgang in Amsterdam gedaan. Ja, van vaker, denk ik. 3 keer. Oh, 3 keer. Ja, jij hebt het vaak gedaan. Je hebt zo'n ding nog een keer bij me geslepen. Wat? Je hebt zo'n ding nog een keer bij me Nog geslepen. even in het Nederlands. Jullie zullen ook nog een keer bij elkaar slapen. Ik denk van niet, nee. Nee, ik denk ook niet dat dat altijd weer te sprake moet komen. Ze doet het. Het gaat hier... Ze doet het niet. Ze doet het niet. Nou, klets maar lekker met het.